Dus ik trek me wat terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan is. Corruptieschandaal is tafelus in Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Wa sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi srefi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abu fanuru, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Cultuur TV, Alston Sarayang is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan zult u zich afvragen, ik ben benieuwd wat deze dame zal vertellen. Want gisteren ging er een post rond. We hebben zelfs persoonlijk gesproken, moet ik aangeven, dat tegen mi takboy Ellie, mi edeweri even. Dus ik kom live, maar door omstandigheden is het niet meer gelukt dat we die opname hebben gedaan. En vandaag is ze hier om dat gesprek te voeren met niemand anders dan Patricia van Ommeren, alias Mama Fu Ageto, alias Mama. We hadden gelijk naar Adoro ina Oso. Sambep sa precies is de. Eigenlijk net nog satung sier hè. Asan na sotak lukuno. Midden langa ina politiek. En omes masabit akilas di ko interview mi siki mi na bema waka omendi. Mi be badang de tramang sa power mi. En alaman sabi be inaf NDP taki mi be siki mi na bema waka datra doro ta oso. Amat imbari ka taki afer kiseng ekong en mi na wa vrouw mi lop mi partij. En dan span mi in tumsi na ngolotra problem ook tusan da sisi i verstang. Dus dan ben ik zo mi tak met dat 55 jaar ayarja. Mag me pa uit de politiek. Toch? Dan mi besluit tak no, want bij me op en mo geven aan tak. Want alalis met tak mok moto maar tak metang. Mok me pa uit de politiek maar di mi go mit aget of mi. Baka di mi put asani aget of mi bel mi want to straat mi tak mama kom mi tunu. Mama, if you mo pa uit de politiek, saya doang nga uno. Sa uno musdu. Wana tap yuwe, waka tap yuwe, bau tak. Iya tak. Na pwede man tak abulu ko na sa wadu. Mo di na politik, maminong madi tap astrati, moro leki. Fami be gwende tap astrati, ala dey, ala uku, reito goso. Mi wani mamina mamor. Isabi, ambat mina blood drugs ma, mina longas ma, dan mina ma move tum si snel moro in a systeem dan mi abi foren koru dus aan het tak tembek ma pa uit politiek
dan ik me pa NDP. No, minobode toen simoro in het systeem eigenlijk. Want eigenlijk, als je nog even aan dat ik me uit de politiek, krijg ik elke dag mensen voor de deur. En alle die is mij stoppen blakken wat die zie. Hier is mij kri probleem gimme. Maar te you jere tak mik moto da you no ma komoro na mi. Da ya bif go su contrasma sa opeka precies mama over. Maar eenmaal ik dat ook tak no mama. Wie a jaar bisi wa ete, teke even gewoon rustig, maar in roko go dorang nu. To uklari dat weet ik ay mama de kan ki systeem ik had ik break. Want dat raak me de 5 jaar je tap 60 dan ik had ik break. Maar tangano hoek na pay baka mama dat no te kwasa voor reyu. Maar je hebt doe mee even. Ja, maar voor a idee ik moto. Komt dat door strubbeling sabi de in de media? Als aan voor Kenneth Sloten, naar Abrahams, walusot Saniyanissimus. Komt het daardoor dat je kon op een gedachte dat hij voetak, moest stop naar politiek nog, of heeft het niets daarmee te maken? No, look ja. Dat me leg je uit zo net ook taki. Biteng ba, mi betak mo stop. De moet op 50 jaar mo relax, omdat me ziek soms. Toch? Dan ben ik no go met me toen si druk. Dus nog een link no de naar Asanda. No link no de, maar zei de mine focus kan sloten. Mine wa focus dus aan kan sloten taki. Isabi toch? Omdat mo tegi eerlijk jare, de te kou nyang grasam biasi pasi toch. Da imberikan solis de kou ne wangwe. De no wana asinya. Da imberikan tak dai hat kou. Da kou tak wa losos sani. Da une focus op een gebied dat niet. Ja, maar je doet iets dat vele mensen niet hebben gedaan. Je terugtrekken. Isabi, je bent vrij jong. Nee, ik bedoel niet vrij jong. Ouro. Ik kom net ook Ouro. 55, maar je zorg 55. Maar aan leeftijd zei je abi, de man taki een jonge voetstap uit de politiek. Isabi, 55 jaar, een jonge voetstap uit de politiek. Van je zie op je story dat vind je het niet dat baka je 60ste even de malek parmeser binnen hier NDP geliederen. Dat wist je tak de big man ik go door gewoon. Meneer Lukusma, semua tangen 60 of 80 jaar in de politiek. Ik heb mijn dingen ook te doen. Ik wil de vrij, ik wil liever vrij kiezen. Maar ga je kunnen? Ja, eigenlijk, in Berika stap uit de politiek even, dat je horizon even achter. Zullen je gewoon go bemoeien toch? Omdat ze nou hinderen en dat je abif go taki. Je verstaan? Maar ik vind dat alleen steeds aan mijn etappe. Ik wil de jongen aan kans dat uba ida kwan yung mama. Uba ida kwan yung mama mek ang mama dat teka gato over ko luku sa audu. Ang batalang last im gipasito. Maar inomang ang bati de gato sap you. What if you throw yung mama? Im delete me. Dus dat zou ik zeggen, want eigenlijk een award, een label, een plakkaat sa je kiesnen tapu. Na een plakkaat sa inefene in wayari 2 jaar volgens mij na jaren in naken kong volgens mij plus minus 15 jaar 20 jaar sa pe yukis anen dat zie je iemand in de scene sabi kan follow you up sa you up op het ofutak eno en bemandu zo'n job. Anen is mi abe 8 jaar ik ba 8 jaar papetootje dede. Na tapadri di tootje de press gimanen di sita pa podium. Maar mino sabi era mi neshino was ma ambat lukuno. In alibi im debu nga alasma tok. Alasma no lobby dat ano ang problem. Suma lopi, suma no lopi. Okay, sorry. Gides manati. Maar in alibi yung mango overal. Yung mango with aprasi sumu yung mango dape. Wis na jas en dasmang in bamuy. Ma serei fix in bamuy inam wakasi sutok. Yeah. Dus as masautek mi presi. Am abasem system mi. Plus am grofu to let me want me grofu. Mine sisma grofu lek you. Oh, inomas des marat no de. Mi liep maar mi grofu en in kom boonte kom. Ja. Maar met deze woorden zeg je dat je eigenlijk nog in de scene gaat blijven. Ja toch? Ja. Je gaat nog blijven, dus je trekt je woorden terug dat je nog moet uit de politiek. No, mi nog moet even, omdat ik ook met eigen mik batak mama lukuno. Hora ja, dis ete wis ino warai alade, wis op zoek naar chauffeur gi, plus de maaf misref tegen met ak mama lukuno. We begrijpen dat isa weri idwaro ko dis langa, maar if na wan chauffeur im abi we pot wan chauffeur gi ma you abif de na system i fogodoro. Tinsi trayari doro afrekisen kong da iwate kwam break dek kwam break. Ja, ik heb die vragen, toen ik die post heb geplaatst, heb ik zoveel telefoontjes gekregen. Boomfuru. En ik zei het na man van strati bel me. Ik dat heeft boomfin uku, ma irangu isabi tok. Fu ala den soort bierti de tap uku mang en afvraag sa de man stel na ma actie mama werkelijk if
if wat ontevreden gevoel ite over het beleid voor NDP. Dat de maar actie voor actie. Ontevreden soort zin. Ja, dat ide tevreden nga afas fa asan ego binnen NDP no de. Lukuno. Ye yere walo soort sani. En in barika taki. You in osotori you ne kopot gi camera. If wasan no bu in osona yung vechten uit in die osso. Omdat ala osso dak eleki. Je verstaan? En NDP ana enigste partij samchin jugu ep sakande ifa tapastrati sawe kisifiere ala partij aben jugu alleen die NDP ka doro kande mawalo partij aben jugu amat lukuno alas mandi was spanning no de yo tak los en fast mati tak balo tak na sumar tak sa nga mofo ambat idi was spanning fa verkiezing man ni dat NDP de intum si jugu yara mi denk tak na spanning e moro des ma ifa no de as panen mekare gewoon. Ja, in een van je interviews heb je aangegeven dat Abrahams giyu amang katika voorzitterschap. Je sabi toch, omdat Amanda tina benawa mem van tijd, even maar dus op plap, oser ekenki kong. Dat waren jouw woorden. Hoe zie je deze aanval op de heer Abrahams? Oké, mino ligi, misisan sa Abrahams do in NDP. En misi tenangan usa do in NDP. Maar, kring taki na kring libi. Toch? If mina fa ghetto en mok tegi elok na a ghetto stem. No man afko temi tak na tutan no sifa nga tutan na akakalit na stem. Des malad no apte fu stem. Des ma demonic ba na a ghetto o stem. En if mi ghetto kar mi kon tak mamaluku na is mooi ewar o ook tu sisa Abrahams do is mooi ewar maar ko ugi wan vrouw akans ko ugi yani akans en if you tell that okay mama woro ko tapiani da woro ko tapiani and mi abif du sa agato we tak masede mi na wala sa agato we tagi mi tak mama wo abif power yani fuluku if one trake ki okong in NDP dami den tak lo abif power yani yare namas agato ambat na sa agato we tagi mi tak agato meroko mami wana mandara agato agato na agato anambat you na mama da you no mak take artist fu agato mi abif teka artist fu agato en agato wan yani i verstaan dus mi abif do sa agato we taki ja nee duidelijk en als we ietsje verder gaan de heer Abrahams is momenteel een topic mevrouw Jenny Simon en dit allemaal draait omtrent de bestuursverkiezing hè de bestuursverkiezing nee ko ete waardoor eigenlijk asan e broeiagi de NDP'ers de geluiden dat die UAR op veld ook toe. Doordat a verkiezing no kong de manosap sumana voorzitter asani e broeia a heer tenti. Eigenlijk min wan gota pa vraag dat je maar zei de vraag dat na gi assistent trefi a vraag dat die eigenlijk apodis moest daar even geheim min wan pikit op a vraag dat omdat eigenlijk min de op de hoogte voor bepaalde zaken interesse in oser omdat na lek van met egi misiki verleden week 2 weken misiki dat er ook tuta osoko lukumi dus eigenlijk min wan tegi sa op sa eigenlijk in assistent bisi ko wacht die af luku sa verkiezing is otaki dat ik kan bakara min ik pikit op de vraag die Nee, 100. En wat vind je van de samenwerking van de andere politieke partijen? PDU, HVB, alle dat sluiten aan naar NDP. Ik vind het wel boensani. If anabe boom NDP no botek des matter asanda wa abif roko en wa abif keki prakseri voetbal stranang ja toch we moeten het samen doen suma kon we ontvang suma no kon sorry maar wie suma kon we ontvang wie abab ko wie MPS kon na roko samen Ja. Jij ondersteunt gewoon iedereen van de NDP of heb je ook een gang? Sta je achter Kliba, sta je achter Jannie Simon, sta je achter... het zijn NDP'ers, maar waar ben jij precies? Look nou, ik sta achter niemand. Ik kwam met Peggy, wam man kan lop wam chino motor. Te yuna mama fakondre yum lop alasma. Dus mi lop ala de ma ina partij. Alasma mi nok na bakano wasma. Alasma na wangi mi dape. Ja toch? Ja. Ik ben blij met je woorden, omdat asan dat elief nu dit op veld. Je rasan dat die tak. Want to gang ede binnen NDP. Ben je de geluiden dat ook toe? Tuurlijk, if you de dan van mij no de mi de tapa strati ala de. Me de maar de dat mi me arki. Omdat mi zich vals mal op arki en tak baka maar de neem ik mee. Dus mi no wan tak over asan dat die, maar mi na gang.
Minap gang. Mi gang na de straat, mga de straat mee. Dat na mi gang. NDP na mi crew. Ja. Ja, toch. Ik heb een vraag voor jou, mama voor Agetu. Want Torisa apply ook toe, maar de man heeft geen zoveel aandacht. Maar we weten dat het ook een gevoelige snaar is binnen de NDP. Dat is de band tussen Abrahams en de heer Duki van Nikeri. Zot boskopu ibe ab gide tu mandati. Mina no wan boskopu gino wan de tu mandat yere. Ala de tu mandat na bigi man. En asan se play no de sa de me arki no wan oru chun. Na oru chun. Mi etaki amandi Abraham stak nange amandati mi no sap tu mane yere ma marat gimi amat no wan pussy. Isabi ambat i tak nanga ma en i neem ama op, i tek alasan op en no je pote na media. En na wan oru sa amai pusu. Duki nanga Abraham no up next. In Sami Sabi no de. Ja, maar in zijn gesprekken, wanneer Duki praat, hoor je wel dat ama negritis kind om sin amang. Duki no da eerste man die negritis ki angasma. Omes mijn NDP de negritis ki. Maar weta NDP'er. Kalipchi man die de. Alas man die betongo de TV de ma iwan mo voor de tang. Ja, nee, duidelijk. Binnen de NDP nu kunnen we zeggen dat alles koekei is, of zeg je ze moeten aan tafel kunnen sluiten alle de man fugo taki sangomis voor de man sitcom baka. Wat is jouw advies? Of moeten ze zeggen, Libi wanneer Kenneth Sloten nou aan sieren? Want wij hebben ook een interview gedaan met Kenneth Sloten. Bij ama bij de pching neutraler voor takeren no mi wan mek apartheid go afasifa amus go. En uit jouw woorden haal ik dat ook. Toch dat je zegt van luister nou, Giwan Trasma Akans in plaats van de heer Abrahams. En dat na ama visie ook toe. Wat is jouw voorstel, comité de massa bij Abba Kese de afgelopen periode? If me tegen you want sanit ook mi brada. Me focus asam dapi, maar me no wan focus tum si taping. Na leksa mi tegen ik ba de mana bigi man. If wan sanip sa in NDP, ko guatafra, ko sete recht. Omdat u op alles ma van nodig. Une sluit no ans ma af. We hebben iedereen nodig. Omdat if u sluit ma af, zo uno bouw stranang. We hebben iedereen nodig. Iedereen maakt een fout. En fouten zijn om hersteld te worden. Sowieso. Uitpraten. Sitcom. Vind je dat er een persconferentie moet komen met iedereen? Bij de man brasa makandra met de man shtakai. Hoe sitcom? Brasa makandra no van nu wat kali. Brasa mijn brasa ngayer apitok. Asan na gewoon takasan uit. Suma met fout. Sorry. Dat is asan net ik ba. Ja, no. Duidelijk patita hoe harip chinsok moeten uit. Papa weer op het veld. Mama weer op het veld. Of je teken gewoon nog een beetje rustig. Wat gaat er precies gebeuren? Hier en Alexa mi tegen ja, wist mi wat teken rustig. Ageto no wat mi teken rustig. Wat noemde aan het heeft teken rustig. Noemde umroko. Aan het theos doe niet osso dat jou win verkiezing. Na tapastraat im de dat win na verkiezing. Ja toch? Zijn er opkomende projecten waarvan de mensen moeten weten? Ja, projecten de, maar zeker saku wacht even baka afverkiezing. Voorzitterverkiezing dan. Wel, luku zou ik jagi desma. Maar belangrijk NDP doe roko. En NDP qua macht, dat na 100%. Mika kalamber desma, dat NDP wina verkiezing. Ja, Juna, mama voor Agetu toch? Heb je ook onder jou akroot de Milo mensen, de first voters? Sab de first voters na desma sa tap 18 jaar pas, 19 jaar. You aba amasa dat na you baka ook toe? Of you absoso de wreed man in the ghetto? No, lukuja. Imbari katak temere ya wagi des korop ke simile pitak. Oh kijk mama says mama. Na so me stop. Mi no vrouw mi lop gi. Wie dat knows me scare mama gi. Na so me stop. Luku es de mere bisa me chiwam ti meisha. Da sisi yang em melolo. Mi stop a wagi tak kopa eisha mi gewan barki. Isi. Na so me stop tem si want to score ook moto. Furu na de yara ma uprate ubaywa eisha. Na so me bigi up de jongere seimi. Isabi to? Ambat mi up to jong up cintu. Tu kwekip cintu jong up cintu. Ala yung chisret e yeref mi res me wan de buna ngami des me wan takangami ma alindes ma anomi speri des mam zet den systeem maar des mo kong. Dus nou kom. Patty, tot slot, wat is je boodschap naar de samenleving? En naar de mensen van de NDP? Mensen van de NDP. Mi apa bumbu boodschap gunu. To si wan sanitok. U arki bung. U lees bung. U na biget nyanya mo fo etak tak san sumar. Ja toch? If mi tak mit mo pa uit politiek. La mi denk tak ik kan bel mi eerst actie mi tak mama samsa sanari de prefer begin nya mo fo.
Mi ano snesh. En mine snesh. No a partij ne kon bij mi dat of ko bij wagi gimi. Maar ne ko bij wagi gimi. Of mij kon denk dat je kon gim $25,000, $50,000 of $100,000 dan mo kon ik mo togi NDP. No de money dat usine furuk ba. Ja toch, mine ser mi NDP. Dus no man denk ik taki mi parti mama ook moto na NDP. Temik mo ta NDP da bautam dede of mim dede. Dan versmok mo uit NDP. Mas mag kom je tegemoet voor de politieke partij niet eens 24 uur, hè? Hey, de bel mi le kwa meter jongen. Bel mi trauma tak do baya new harrier gimi. New harrier. We no de tamara mate tret mi kanya rewa new harrier. Ana maftra partij mus baya gimi. Money def buying. Dus asadat ne economy. No mina ala de map luku ala de mi da abra de maf abob. De mana mi mati. Mi da ala presi. Maar jullie denken, je koopt me om. Ik ben niet te koop, ik ben duur. Maar hoe werk niet goed meer, de me lauw. Ja. Je bent een boutist of een NDP'er? Ik ben een boutist. Boutist is mijn man. Ja. Met die woorden gaan we het afsluiten. U hebt het gehoord hier van Patricia van Ommeren. Duidelijk was u in uw woorden. Isabi ook eigenlijk inogabos kopo voor NDP. Igi morom ikot wa odo. Eigenlijk atrobi voor de man. Samu susa. So trobi mi tegi ba ala partij abe trobi. Nas masan wa mi partij san me guardoro. Tesi de kinki san guardoro na de masa no sapsalem takte di opo ma unjane gu partij tori ala partij abe kese. Sukanta kennis sloten sell-out in adisi. Maar je sell out true tori toch? If je sell out don't tori hypocrite. Je doet qua hypocrite. Toch? Man lukuno. No met mi tak sami nom tak yere. No weer mi verstaire. Kera sloten pakesani. Me kama pangesan mi nego na ma tori. Suma wan bribi. Suma wan bribi ne bribi. Isabi ino bella man fu ino nakama tak e ofa I voucher. Ere lukuno. Mi no up next na nga ken sloten. Mi de buna nga mama na mi mati. Mi no want ko belly want mo tegi a kring. Da yo denk tak yo ko live gimme. And mi if you ko live gimme me tegi ela. Mi ne ko live gi you mi e ko na oso na you. Yeah. Ja toch. Da mi no want bomoy ina man tori. Ama tak sa man denki of ama tak tru of ama na tak tru. Wil li bab dat over gigado na nga man. Ja, nee. Duidelijk, Patricia van Ommeren. En met deze woorden dan kan je eruit halen dat ze gewoon nog blijft in de politiek. Oh, harakar ete die verkiezing die zie. En dan moeten we kijken volgend jaar. 55 jaar wordt ze lijkt er niet op. Jong pop Chukataki. Nee, toch, omdat zei dat meneer Gersing. Omdat in Amerika me go young toch, me go young. Meneer go oud. We go young, Alson sana yung signing out. Met young, met oud. Dan blijf je lekker young. Duidelijk, Alson sana yung signing out. And until the next time. Fostes Renan Trangala Cotodansi, di frente Rudo e Barroco, con Reyereno, complici tapu al Fostel Fasi, tapu son de 28 juli 2024. Boskopu, pu provincie Jacinta Derby, dansi con tapunare di Mata, complici na tapu al Fostel Fasi, Masrandino Burnett na verjaar osa Fukuku Magda, Bokupu, Big Time, Patrick Lawrence voor Slimpri City, Biggie Popu, Bas Berg en Friends, Sweet Thing, Corona Band. Bemoei u niet met mij. Pro-bazijn voor Sweet Firi, Nangasang Rabu. Want Product Show voor mij is een holband uit Suriname, Nangasisa, onder één hoed bij Imgar Kills. Suma ik kies u een Granny Award voor die vriend die Rudu. Inloop, 2:30 Bacadina, we beginnen 3:30 om met 1:30 Musumbla. In Silence Centrum, Sunrise, Alvanistraat 150, Rotterdam. Voor de kaarten, missie Helen Kastelen, Rotterdam, 06 141 587 03. Early Bird met bus, missie Helene Bustamante, Amsterdam, 06 835 360 87. Nanga den brada nanga sisa voor die vriend die Ruto. Early Bird €20,50.
Baka dat die €30,80, Itusma €57,80, Iden Biesma 60 plus €25,80 naar UID. Voor meer informatie kunt u bellen of appen naar die Route 06 194 86490. Notana also, Bikasi, you ogo missie. Zondag 28 juli middag, Sunrise Rotterdam, Galvanistraat 150, Astigri. No hornot lo tambri binu srefi una de westra namang Vaderland Suriname is je vaderland yeah. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 72 49 402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij. We hebben back-to-back nieuws vandaag en blijft u subscriben. Alston Sanayong is signing out and until the next time.